Dit is de Buitendijk. De vierde in 2003 is mijn online platform zo gegaan. Ja, ik hou er toch zo van. Dat is eigenlijk precies ook wel, niet dat ik dit specifiek aan zou trekken, deze combinatie naar buiten, maar wat ik wel te gek vind is dat het misschien net even een tikkeltje anders is. Super comfortabel zit, maar er ook fantastisch uitziet. Dus dat vind ik echt heel leuk. En stiekem vind ik het ook zo heerlijk dat het dan ook zo gematcht kan worden met Minimi. Je moet dat niet elke dag doen, maar dat is wel super leuk. Nou, de ene bed in Kopenhagen, hebben die een volwassen? Nee, dat zou ik zo fantastisch vinden.